Je bent jong, je vliegt de hele wereld over, je verdient bakken met geld. En de wereld, die ligt aan je voeten. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. Maar het verhaal heeft een keerzijde. Dus weet Tim Bergling, DJ Avicii, die worstelde met de roem en de overvolle tourschema's. En vrijdagavond overleed hij. Dit weekend kwamen fans bij elkaar in Stockholm. Aan tafel DJ Admin uit Roermond. Wat dacht je toen je hoorde allereerst dat Avicii overleden was? Ik dacht meteen fake news. Ik denk, dat zal wel niet zo weer een grapje of een slechte Photoshop zijn, die wat je wel vaker op Facebook of zo ziet staan. Maar toen de berichten bleven aanhouden en toen zelfs nu.nl het overnam, toen dacht ik, dat zal toch wel eens waar kunnen zijn, ja. En jij zat niet in Nederland, hè? Je zat in Dubai. Ik zat in Dubai vliegveld. Ik zou daar die avond een optreden gaan doen. Dus heel toevallig had ik net de wifi aangezet en kreeg heel veel berichtjes binnen van mensen die wat zeiden, nou, er is iets aan de hand. Toen ben ik het gaan checken natuurlijk en toen bleek het helaas wel zo te zijn, ja. Ja, ben je daarmee bezig dan tijdens je eigen show? Ja, daar hebben we het wel over gehad. Er was best veel mensen ook in het vliegveld die wat het daarover hadden als het ware. En dus dat is een generatiegenoot. Ik ben er ook al mee opgegroeid, min of meer. Dus ja, daar ben je dan wel mee bezig in je achterhoofd, ja. Erik, kende jij Avicii? Ja, ik vond het heerlijk om zijn muziek te draaien. Als je in de auto zit, dan ging die rechtervoet toch iets meer op dat pedaal. Het was gewoon fantastisch lekkere muziek. En ik heb hem live mogen zien op Pinkpop, volgens mij 2015. Ja, klopt. Het was een heerlijk feestje met vrienden om je heen, een glaasje bier en dan naar deze muziek luisteren. Dat is een feestje. Ja. Of het was een feestje. Ja. Wim? Ja, de naam zei me zo 1, 2, 3 niet iets. Maar toen ik vanmiddag die muziek ben gaan luisteren, denk ik, ja, dit ken ik wel allemaal. En het is wel inderdaad heerlijke muziek om naar te luisteren. Daar kun je niet bij stilzitten, net als net. Je voet begint toch automatisch mee te dansen. Ja. Wouter Simons, jij hebt hem eens geboekt bij Groove Garden, festival dat je organiseert in Sittard. In 2011 stond Avicii daar. Wat voor type was dat? Achter het podium een redelijk rustig iemand. Je zag wel op het moment dat hij het podium opging, was het iemand die zijn passie in zijn muziek kon vinden en die daar een goed feestje neerzette. En zodra die podium afging was het weer een rustig jongetje. Beetje schuchter eigenlijk ook wel. Ja, hij was toen 21. Stond net voor zijn levels kwam zijn hit, zijn doorbraak kwam 3-4 maanden later uit in oktober, november. En hij stond eigenlijk aan de aftrap van zijn carrière. Hij wist niet wat hem te wachten stond eigenlijk. Wat zag je in hem? Nou, hij stond toen in 2010, die zomer ervoor, stond hij de eerste keer op Castle of Love in Kerkrade in het festival. Toen, ik denk alleen dat de liefhebbers hem toen de tijd kenden. En met en met zagen we hem op meerdere festivals voorbij komen. Op social media kwam die naam steeds vaker voorbij. Ja, dan ga je dat volgen als promotor. En toen dachten we, nu kunnen we hem nog waarschijnlijk een keer binnenhengelen. Dat hebben we toen ook gedaan. Nu kunnen we hem nog betalen. Nu, inderdaad, daar gaat het dan alleen om. We konden hem toen nog betalen. En ik denk een half jaar later... dat het er zo snel is het gegaan? Ja, dat is immens hard met die jongen gegaan. Dat is ook denk ik de reden waarom hij nu niet meer onder ons is. Met alle druk en noem het maar op. Ja. Heb je daar contact over op zo'n moment, na jouw eigen show uiteraard, met collega-dj's over wat Avicii is overkomen? Nou, ik moest eigenlijk meteen na het optreden het vliegtuig in, dus ik heb daar verder niet meer echt tijd voor gehad om direct daar contact over te hebben. Natuurlijk, dat was een nachtvlucht, dus ik landde om 7 uur 's ochtends weer, dus eigenlijk was toen iedereen eigenlijk aan het slapen, dus de dag daarna. Toen had ik natuurlijk weer een iets ander ritme, dus de middag inderdaad heb ik daar wel met andere DJ's wel over gehad. Maar toen had natuurlijk iedereen al zijn herinneringen aan hem natuurlijk al uitgebreid opgeschreven. Dus, maar daar hebben we het wel nog over gehad, ja. Wat heeft hij voor jou betekend?
Nou, zijn twee meest aansprekende nummers waren voor mij Levels inderdaad. Dat was voor mij echt, toen ik dat nummer binnenkreeg, ik geloof dat ik hem 4, 5 keer achter elkaar thuis gedraaid heb. Dat ik dacht, wat is dit? Dit is goed. En ik weet niet, die avond heb ik hem voor het eerst gedraaid. Dat gewoon 15 of 20 mensen naar me toe kwamen. Van wie is dit nummer? Van wie is dit nou? Dus, en inderdaad, eigenlijk toen de tweede keer was eigenlijk dat Wake Me Up. Ja, dat was een heel nieuw subgenre als het ware, wat hij gewoon zelf introduceerde. En dat was voor mij, iedereen keek dat en dacht... Wow. En misschien ook wel een groter publiek aanspreekt. Dan kijk ik even naar Wim, want dat is op zich vrij makkelijk behapbaar, zal ik maar zeggen. Denk ik wel, ja, dat is in ieder geval wel muziek die heel makkelijk te volgen is. Maar dat ritme, dat is ook... Maar dat is ook denk ik ook net iets anders. Hè. Daar zit er wat meer zang en dergelijke bij. Wat melodieuzer of zo. Ja, ik denk dat wel... mensen van mijn generatie waarschijnlijk iets mis. En ik denk dat het kenmerk van zijn muziek was, je kon het 's ochtends op de radio draaien, je kon het 's middags op een festival draaien en je kon het 's nachts in een club draaien. Dat is maar voor heel weinig artiesten is dat weggelegd. Ja, dat klopt, het draait hier op de radio inderdaad. Precies, maar de muziek die wat normaal is, of voor in een club, of een festival, of op de radio. En dit was muziek die kon je op ieder moment van de dag hij was draaien. de eerste wat die crossover durfde en heeft gemaakt, waardoor pop met dancemuziek. Precies. En hoe valt dat succes verder te verklaren? Want iedere wereldster liet zich er dit weekend over uit. Madonna werd zelfs een relatie gelegd met Mozart. Een genie in zijn generatie wordt hij genoemd. Absolute wereldtop. Ja, je ziet ook in filmpjes en een deel ook van de documentaire dat die grote jongens als een Lebeck Luke of een Chesto of wat dan ook, die beschrijven hem allemaal als een genie. Omdat die blijkbaar de akkoorden met de baslijnen en de vocalen, tot die blijkbaar het zo goed bij elkaar weten te brengen tot een geheel wat gewoon uniek is en wat vrijwel, wat heel veel mensen niet kunnen. En daarbij dan inderdaad de talentvolle zangers en schrijvers wat daarbij komen, dat maakt het geheel dan... En inderdaad het plaatje met Madonna, wat natuurlijk ook zoden aan de dijk heeft gezet. Als je met zo'n artiest dan op het podium staat, vooral in Amerika, het was op Ultra geloof ik, dan word je maar een grote jongen. Avicii, die was 21 toen hij doorbrak. Die stopte eigenlijk een aantal jaar later al met toeren. Hij trok het niet meer, ging ten onder aan de stress ook van die enorme optredens en aan het schema van die tournee. Herken je zoiets? Vanuit mezelf niet, maar ik kan me wel voorstellen inderdaad dat op een gegeven moment je gaat slopen. Ik bedoel, het is niet alleen maar dat uurtje wat je aan het draaien bent, het is de weg ernaartoe. Dan heb je voor een optreden heb je media, dan heb je foto's, meet and greets, noem maar even op. Dan heb je het uurtje optreden, maar dan ben je nog niet klaar. En dan vervolgens is het vaak vanuit het optreden direct weer het vliegtuig in, volgende tijdzone. Ik snap op een gegeven moment dat aan je kan gaan vreten, ja. Ja, maar wacht even, jij zei voor de uitzending, spraken we weer nonchalant even over. Jouw schema voor de komende 2,5 weken is ook tak achter elkaar. Ja, dat klopt. Dus, en daarbij combineer je jouw leven als DJ met een baan als leraar. Ja, klopt. Ik geef 3,5 dag. Economieleraar. Ja, economie. Ja, nou ja, ik zorg gewoon dat ik de laatste vlucht op donderdagavond pak. Mijn school die faciliteren mij heel goed. Dus die hebben zorgen dat ik vrijdag vrij ben. Dus ik ga op donderdagavond, stap ik meestal het vliegtuig in. En dan zorg ik dat ik maandagochtend om 1:00 's ochtends terug ben. En dan rijd ik vanuit Fris en fruitig. Fris en fruitig. Ja, zeker. Ja, dat is ook hoe je ermee omgaat, denk ik. Ja, precies. Ik bedoel, en inderdaad, ik snap dat. Ik pak mijn rust tussendoor. Maar jij krijgt energie misschien van optredens en dat gold voor Avicii in die zin niet. Ja, want die ging dan onder aan de stress. Precies. En ik krijg dus net zo goed energie van mijn leerlingen op school. Die wat dan toch helemaal blij 's ochtends weer voor je zitten. Ja, dan kan je maar die tijdzones dan, want dat is bij DJ's ook wel heel heftig. Hè? Op allerlei continenten spelen in 1 weekend vaak. Ja, klopt. Maar wat ik heel vaak doe is dat ik bijvoorbeeld het avondeten op dezelfde uren als hier in Nederland pak. Dus als dat bijvoorbeeld in Japan is, dan is dat 3 uur 's nachts. Dus dat wil zeggen jij aan de aardappels niet, maar dan zit je... Ja, dat is voor mij dan op dat moment avondeten. Dus op het moment dat ik dan terugkom, dan is het eten bijvoorbeeld alweer een normale dag. Daar struikelen heel veel mensen over. Maar je hebt geen eigen admin-jet, denk ik, of wel? Nog niet. Nog niet, een kwestie van tijd. Maar in zo'n vliegtuig kun je wel een beetje slapen. Ja, inmiddels wel. Inmiddels is het... ik zat vandaag in de trein hier naartoe en dat was langer geleden dan dat ik in een vliegtuig heb gezeten, inderdaad. Ja. Zo'n tourschema van een DJ, we horen dat ook hier van DJ Admin, is echt slopend. Misschien wel heftiger dan van welke grote band ter wereld ook. Hoe komt dat eigenlijk? Nou, ik denk dat
een band heeft natuurlijk heel wat spullen wat mee moet. En een hele crew die het allemaal op moet zetten. En ik denk een DJ die neemt als het ware zijn CD-mapje mee. Of ja, tegenwoordig USB-sticks of SD-kaartjes. Maar die kunnen inderdaad met de privévliegtuig. Als jij in Antwerpen optreedt en vervolgens heb je 2 uur later een boeking in Nederland. Kun je die nacht nog in Ibiza een boeking doen. Want ja, het enige wat je bij hebt is een klein koffertje en that's it. En die managers die denken, yes, dat is yes, gewoon yes, cashen. hoppa, Dat is gewoon, laat gaan. Er zit natuurlijk een heel team achter één zo'n persoon. Die allemaal uiteindelijk loon moeten krijgen. Maar dat is natuurlijk ook heftig. Ik zag gisteren de documentaire True Stories over het leven van Avicii. Eigenlijk opgehangen aan het feit dat hij destijds stopte met al die optredens. En die manager die blijft maar pushen de hele tijd. Nee, je kan niet cancelen. Er staan mensen klaar. Denk aan je reputatie. Denk aan het geld. Hoe verhoudt zich dat? Het economisch belang versus de gezondheid in dit geval van zo'n jongen? Ja, ik denk dat dat ook persoon eigen is. Ik denk dat hij heel, als ik het zo hoor, heel veel geld zou verdienen. En dat deed met een product die dat eigenlijk niet meer kon opleveren. En daar is het dan op een gegeven moment knapt het. Maar goed, ik denk uiteindelijk als het om geld gaat het... En om forse bedragen gaat het in dat geval ook nog. Ja, het gaat niet om 10 euro, nee. Is hij misschien ook niet sterk genoeg geweest om toch te zeggen van tot hier en dan... Ja, te laat. Hij is misschien wel sterk genoeg geweest, maar ik denk dat het vooral de mensen om hem heen zijn. Ja, dat is natuurlijk ook... Ja. En de mensen die de signalen oppikken van hoe gaat het eigenlijk met Precies. Ik herinner me voetballer Enke in Duitsland, die zich voor de trein gooide, keeper van Hannover. Ja. Ook een jonge man in de top van zijn kunnen. Die dan ook op een gegeven moment met de druk en de stress zich geen uitweg wist te vinden. En dit is ook Champions League. Dit is ook het allerhoogste niveau wat je kunt bereiken. Ja. En ik kan best voorstellen, wij verwachten van mensen die tussen de 20 en de 30 zijn, allemaal topprestaties. Nou, de ene gaat daar makkelijker mee om. En de andere heeft het daar gewoon een stuk moeilijker Wordt mee. echt letterlijk overvallen door wat hem overkomt. Ja, Wat laat Avicii na? Ik denk een paar wereldplaten en ik denk dat heel veel mensen plezier van hem gehad hebben. En ik denk dat dat ook blijft als je de platen blijft horen. Jij nog een paar dagen lesgeven en waar gaat de volgende reis naartoe? Donderdagavond naar Dubai. En vanuit Dubai naar Filipijnen, naar Sri Lanka, naar Bangkok, Pattaya. En terug weer naar Dubai. Never en a dull maandag, moment. en op maandag gewoon weer lesgeven. En lekker s'nachts warm eten, hè? Heerlijk. En dat is je vakantie? Ja, dat is met mijn vakantie. Ja, En dan heb ik in de examens. Hè, dus ja. Voorzichtig. Doen we.